Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met de opening van de Extra van vandaag. Want de APVO wil dat het vakantiegeld voor ambtenaren eerder wordt betaald. Hiervoor heeft de vakbond een brief gestuurd, 3 weken geleden al, aan minister van Financiën en ook aan de minister van Bestuur, Planning en Dienstverlening. Het verzoek is om in plaats van 17 juni het vakantiegeld al 14 juni te betalen. Vlak voor het weekend. De situatie van ambtenaren op Curaçao is niet rooskleurig, dus ze kunnen het goed gebruiken. Het is niet duidelijk of het daadwerkelijk gaat gebeuren, maar de vakbond, de grootste vakbond van Curaçao, heeft het dus al 3 weken geleden gevraagd. En ook de partij CEM van Miguelangelo Martinez, die heeft gevraagd om daadwerkelijk eerder dat vakantiegeld te storten. En dat in relatie met Vaderdag aanstaande zondag. Het zou goed zijn als de ambtenaren dan wat geld extra op hun rekening hebben. Veel vreugde bij leerlingen. Het was feest op heel veel plaatsen op Curaçao. Natuurlijk omdat de leerlingen van de basisonderwijs te horen hebben gekregen. Of ze naar het HAVO gaan of naar het VSBO of naar de AGO. Maar ook de leerlingen van de middelbare scholen kregen te horen of ze geslaagd waren. Dus je zag waar je ook reed veel ballonnen, veel trotse ouders, veel blije kinderen, veel opgeluchte docenten. En veel versieringen van auto's waarbij de ouders lieten weten dat ze blij zijn dat de kinderen zijn geslaagd. Gefeliciteerd aan iedereen die deze mijlpaal heeft gehaald. Rechter wijst de Andrade terecht. Het is een uitspraak van de rechter in een zaak waar minister Charles Cooper tegen Elvis de Andrade naar de rechter is gestapt. Hij wilde dat de Andrade stopte met beschuldigingen, beledigingen, bedreigingen. En de rechter heeft nu inmiddels bepaald dat de Andrade videobeelden die beledigend zijn voor minister Charles Cooper niet langer mag verspreiden. Doet hij dat wel, dan kan hem dat 5000 gulden per dag kosten tot een maximum van 100.000 gulden. Het gaat om beelden die Andrade op 1 maart van dit jaar heeft geplaatst op Facebook. Aan de andere kant heeft de rechter bepaald dat de beledigende uitspraken over de minister niet hoeven te worden ingetrokken. De Andrade beschuldigde de minister van corruptie en seksuele relaties en zei op Facebook dat Cooper paraat moet zijn om een wapen te gebruiken omdat hij oorlog gaat voeren met de minister. Volgens de rechter vallen de uitspraken van de Andrade binnen de grenzen van toelaatbare kritiek. Scrapyard Sanssouci opgeruimd. Er was al lange tijd veel over te doen. De enorme hoeveelheden karton in de wijk Sanssouci, dicht bij Sambiel, die zijn nu opgeruimd. De minister had al vaker aangegeven dat dat moest gebeuren en ook de rechter. Maar omdat er niks gebeurde, heeft de minister zelf de troep laten opruimen. In ieder geval dus zijn heel veel kartonnen weggehaald en heel veel machines die er lagen. Op 23 september vorig jaar gaf de minister de eigenaar van het terrein een ministerieel decreet om de werkzaamheden te stoppen, omdat ze overlast veroorzaken voor de buurtbewoners. Bovendien stond de kartonopslag meerdere keren in brand. Volgens de eigenaar is er geen overlast en heeft zijn vader al sinds 1984 deze activiteiten gedaan zonder dat er klachten waren. Maar volgens de minister is het genoeg en moet er gestopt worden met het verzamelen van karton en moet het opgeruimd worden. Bouw TUI Blue Curaçao van start. Waren verschillende ministers aanwezig bij de officiële start van een nieuw hotel. Het gaat om het TUI Blue Curaçao Hotel in Santa Marta. Het wordt een groot hotel met 300 kamers. En het zal naar verwachting meer dan 400 mensen een baan opleveren. Het is een investering van $80 miljoen, zo wordt gesteld. Minister-president Pisas die hielp met de eerste schop om te zorgen dat de werkzaamheden kunnen beginnen. Het is de bedoeling dat in het eerste kwartaal van 2026 de eerste gasten ontvangen kunnen worden. Dus minder dan 2 jaar. En het wordt een grote bijdrage aan het toerisme van Curaçao. En iedereen kijkt ernaar uit dat ook in Bandabao weer een groot mooi hotel komt. Dan is er sprake van een bezoek van minister Seintje met het koninklijk paar in Amerika. Veel aandacht heeft dat al gekregen. Het koninklijk paar is op werkbezoek in Amerika om een handelsmissie vanuit Nederland te leiden. Luisandro Seintje, minister van Economische Ontwikkeling, was enkele dagen met het echtpaar.
Hij was onder meer in Atlanta en in Savannah in de staat Georgia. De staat Georgia staat in de top 10 van belangrijke export- en investeringsmarkten voor Nederland. En minister Sijntje zag ook een goede kans om Curaçao in Atlanta en Savannah te positioneren en contacten te leggen. Het was wat hem betreft een geslaagd bezoek. Het koninklijk paar gaat verder door naar New York City en Albany. Sijntje is alweer terug, maar hij zegt dat het bezoek van het koninklijk paar veel heeft opgeleverd, vooral in het leggen van contacten in Amerika. En dan gaan we naar een zilveren medaille voor Taimir Burnett atletiek. Eerder deze week hadden we al het mooie bericht dat de Curaçaose atleet Lee Marvin Bonavacia in Rome op de 400 meter brons haalde. Nu heeft Burnett met het Nederlandse estafette-team zilver behaald op de 4x100 meter. Het was een nipte overwinning. Nederland deed het erg goed, samen met Burnett dus. Ze liep in een tijd van 38 seconden en 46 honderdste. Dat was net iets sneller dan België en Zwitserland en net iets langzamer dan Duitsland. Die hebben gewonnen. Alleen het zilver betekent nog niet dat ze mogen deelnemen aan de Olympische Spelen in Parijs. Daarvoor hadden ze nog net iets sneller moeten lopen, maar ze hebben nog een kans om zich te kwalificeren op zaterdag 22 juni in Genève. Maar de Curaçaose atleten doen het goed dus. We gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 0613642945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen met een bezoek van het Internationaal Monetair Fonds aan Curaçao. In het verleden stond het vaak garant voor aangekondigde bezuinigingen. Nu is de situatie veel positiever. Er was een delegatie van het Internationaal Monetair Fonds op Curaçao voor besprekingen met de regering en andere organisaties. Gisteren was er een succesvolle courtesy meeting met de Raad van Ministers. En daarbij werden de indrukken van het IMF-team over Curaçao en hun belangrijkste beleidsaanbevelingen gedeeld. Doel van de samenwerking tussen Curaçao en het IMF is om de economische groei en stabiliteit van het eiland te bevorderen. Zo benadrukt de regering PISAS. Het bezoek van de IMF-delegatie en de open en constructieve besprekingen met de Raad van Ministers onderstrepen volgens de regering het belang van die samenwerking. Veel mooie woorden, veel positieve woorden en de hoop ook dat er meer gaat worden gedaan voor de ontwikkeling van Curaçao op het gebied van de economie. Dan gaan we naar een heel ander onderwerp, namelijk het aantal vluchtelingen op de wereld, maar vooral het aantal vluchtelingen op Curaçao en Aruba. Curaçao heeft namelijk een opvallende statistiek. 1 op de 13 inwoners is iemand die gedwongen is geëmigreerd en geen verblijfsvergunning heeft. 1 op de 13, dat is heel hoog. Het gaat om 17.000 mensen en dat is te lezen in een rapport van de VN-vluchtelingenorganisatie UNHCR. Deze schokkende cijfers plaatsen Curaçao op de 4e plaats van de lijst van landen met de hoogste verhouding vluchtelingen en andere mensen die internationale bescherming nodig hebben.
Maar sterker nog, Aruba voert deze lijst aan. Daar is zelfs 1 op de 5 inwoners noodgedwongen geëmigreerd. En dat zijn belangrijke cijfers waarbij volgens de UNHCR aandacht moet worden besteed. Juist nu het aantal gedwongen ontheemden wereldwijd een recordhoogte heeft bereikt. Volgens het Global Trends rapport van de UNHCR zijn er op dit moment over de hele wereld maar liefst 120 miljoen mensen op de vlucht. En dan gaan we naar Argentinië. Daar is de situatie, lijkt het, compleet uit de hand gelopen. In de Argentijnse hoofdstad Buenos Aires zijn namelijk gisteren protesten tegen hervormingen van president Milei uitgelopen op rellen. De ingrijpende economische plannen van de president werden goedgekeurd door de Senaat. Maar volgens de demonstranten is dit nadelig voor miljoenen Argentijnen. Ze gooiden onder meer met stenen naar de politie en staken auto's in brand. Verschillende mensen moesten naar het ziekenhuis. De politie trad hard op met onder meer traangas, rubberen kogels en een waterkanon. Het protest is gericht tegen de zogenaamde omnibuswet die volgens de president de economie in het land zal herstellen. Het gaat onder meer over de privatisering van overheidsbedrijven en flexibilisering van de arbeidsmarkt. Maar volgens de demonstranten is het vooral heel erg nadelig voor de bevolking. Het is al maanden onrustig in Argentinië. Eind vorig jaar was de economische crisis in het land het belangrijkste verkiezingsthema. De nieuwe regering van Milei heeft radicale plannen om daar wat aan te doen. Maar dat is niet bij iedereen goed gevallen. We houden de situatie in de gaten. Het lijkt nu weer wat rustiger in Buenos Aires. Maar er moeten nog meer plannen worden aangenomen en ook worden doorgevoerd in Argentinië. We zijn aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.